De eerste zwaaistien van Wat is Friesland is uit in Metzlerwier plaatst. Het is de vierde stien in Friesland om mensen op te fleuren. Zwaaien is gewoon een heel waardevol gebaar. Je ziet eigenlijk de ander staan en er komt altijd een glimlach op je gezicht. Nou ja, vooral als je wel eens thuis zit en je hebt echt zo'n dag dat je denkt, weet je wel. En er komt iemand langs die dan vrolijk naar je zwaait. Dan heb je toch even een vrolijk momentje. En daar is het eigenlijk om te doen bij de zwaaisteen. Corine had een zwaaistien aanbeen om Winnie Weidenaar van het initiatief Groet je mee. Zij hoefde er net lang over na te denken en wie voeten dadelijks enthousiast. Het wie heel grappig, Groetje mee is best wel iets begoen en het wapen is heel groot en iedereen pakt het op. En toen benaderde Corina mij van de zwaaisteen dus. En ik dacht, zwaaisteen, wat is dat? En toen had ze het uitlijn, wat het wie. En ik kwam eigenlijk te stimuleren om elkaar te groetsen en aandacht voor elkaar te hebben. En toen vreeg ze of ik ergens een plakje wist. De kar om de stien te plaatsen bij de school in Metzlerwier wie net lastig. Want haar beppe wennen hier en haar mem zit in de cliënterie. Bij deze stien willen ze positieve momenten creëren voor mensen die een soort binnen zitten. Dat geldt zowel voor jonge mensen. Er kan bijvoorbeeld een moeder zijn die wegens haar jonge kinderen veel thuis is, als oudere mensen. Het idee was gewoon van, als je zwaaisteen in een buurt legt, dan maak je het thuis gezelliger voor mensen, maar je maakt het ook in de buurt gezelliger, omdat iedereen naar elkaar gaat zwaaien. In totaal is er nu zo'n 300 zwaaistien in Nederland. Deze zwaaistien die het in Metzlerwier plaatst is, had voor een soort nieuwe bliede gezichten zorgen. Ja, het enthousiasme van de mensen die is groot. Ze waren allemaal mee aan het zwaaien. En nu moeten we zorgen dat hier mensen voorbij komen die gaan zwaaien. Even een vrolijke noot. Hè? Alleen het plaatsen nieuw het al. Maar ik hopelijk straks dat mensen er echt in voorbij komen. Dus ik wil ook echt de BM van Metzlerwier bijvoorbeeld oproepen van nou. Ren af en toe even dit stukje. En dan ga je even de ruiten staan om te zwaaien. En zijn moeder zat hier even koffie. Dus had je hem dat nou een beetje plannen. Tussen een kwartier te zien en te zien. Dan, ik denk dat dat heel leuk is.